Kom, pak je mee, pakken en dan doe je het nu. De basgitarist. Basgitarist. Oh ja, dit is zo gebied. Nee, daar hebben we maar basgitaar en... Dag Sjaak. Hey! Daar gaan we weer, hè, jong. Daar gaan we weer, hè, Een joh. weekje lekker erop uit. Geregeld, prima. Jo, hoe laat vertrekken jullie? 1:15 zoiets. 1:15. Ja. Kom eventjes een beetje afscheid nemen. Alles wat hierop staat, dus moeten een paar mensen komen en dan... Ik kan het niet meer zien. Goeie reis, kerel. Wel, hè. Kom goed terug, hè. Weet je ook. Jij ook. Hey Jo, weet je de weg? Kom lief. Ben je Spaans te leren? Ja, ik ben aan het zoeken wat escort service wat dat in Spaans. Escort service? Ja, toch gaat niet mee. Hè? Wat is het schatje? Lekker en fijn. Ja. Dag hoor. Kijk, daar gaan jullie, jong. Lekker Ja, muziek leuk. maken in Spanje. Ja, zeker op het nieuws. Ja, zeker. Op het nieuws. Dag Lutje. Hoi. Heb je een gitaar bij je? Nee, ik mag eentje hebben van de Cor. Hey, hoi. Ja, hoi. Ja, ik ben er klaar voor. Ben je er klaar voor? Ik heb de triangel gestemd, dus ik moet het doen. Hè. Dus, Joop is aan het kijken hoe escort service heet op het Spaans. dat weet ik, maar dat verklap ik jou niet. Dus weet je dat ik ook niet. Dat is vies van de escort. Och, dat is Miss Francis. Dat is niet groot. Dat is Chantal. Wat is het gedaan? Oh, we hebben het gevonden, hoor. Hoi. Hoi, hoi. Lievas condones. Livas condonas. Heb je een condoom? Oh, god. Ik heb een heel... No, pouvez un contenant. Nee, dan doen we het niet. Eet nou wat kosten die condomen? Weet je hoe oud dat boekje is? Hier staat namelijk bij hoe je foto's kunt laten ontwikkelen en afdrukken. Goed zo, ja. Zo'n vakantie anders. Ja, Je moet eraan geloven, hè, jongen. Dan gaan jullie. moet wel hè. Maar daar hebben we regen. Nee, hier, hè. Hier doen. Je kunt nog mee. Ja. Gaan we lekker hier blijven. We staan weer de beurs te tellen. Heb je nou wel honger, Frits? Oh, nee. Ik ben net van huis weg. Ga je nou wel eten? Je moet toch wat eten, hè? Ga je niet mee? Nee. En dan? Het is warm, hè? Het is heet. Ga je ook weer naar Spanje? Ja, tuurlijk. Laat je bij een hele week alleen. De hele week. Dat is wel erg veel. Even lekker eruit, toch? Gelijk heb je. Ja. Heb ik wel verdiend, hè? Voor jouw werk. Oké. Ja, prima. Ben je er klaar voor? Ja, absoluut. Oké, joh. Veel plezier daar, hè? Dankjewel. Kom goed. Dood te kijken, joh. Hey, tot ziens, hè? Hoi. Over 3 maanden. Kijk of er weg geworden is. Leuk. Ja, ik zag al boven. Oh, Bij de kussens hier. ja. Ja, wat je wel, dan moeten ze het wel Ja, maar iemand even doe op de mos eens even zwijgen. Gaan we nog zitten? Sorry. Even jullie bij moeder wat water. Oké. Nog maar een half jaar, hè? Oh, ja, dat was goed.